Bestuursleden van de politiebond zijn er zeer ontstemd over dat hun collega Rivelino Eyck gisteren in opdracht van minister Stuart Getrouw van Juspol het NIS moest verlaten. Bondsvoorzitter Raoul Helling zegt dat de politie niet daar is om frauduleuze handelingen te plegen, nog om hand- en spandiensten te verlenen. Helling zegt dat zij het onder geen beding zullen pikken, dat er met hun integriteit wordt gesold. Hij hoopt dat met het statement van de officieren de samenleving weet wat er zich heeft afgespeeld. Maar het steekt wel wanneer je moet vernemen dat er een call komt vanuit de minister die de korpschef overslaat en een toevallige structuurhoofd belt en heel onbeleefd zegt dat meneer Eyck zich vandaar moet verwijderen zonder dat er een adequaat onderzoek is geweest of zonder dat er een voeling is gehouden met de districtscommissaris. Die degene is geweest die assistentie heeft gevraagd van meneer Eyck om de dozen te zetten in de ruimte waar ze horen. En u snapt, meneer Eyck was er daar als officier, maar als het een van ons hier was als officier en die assistentie was gevraagd, zouden we die assistentie ook verlenen. Dus met deze handeling is niet alleen getornd aan de integriteit van meneer Eyck, maar aan de integriteit van al onze officieren hier en ook aan de integriteit van het Korps Politie Suriname. En dat gaan we op geen enkele manier pikken. U heeft gezien waarvoor het heeft gezorgd. Meneer Santokki, die heeft gemeend te moeten zeggen dat de politieorganisatie meewerkt aan frauduleuze handelingen. Wat op zich heel onsmakelijk overkomt, ook als gewezen politiecommissaris. Maar goed, dat laten we in het midden. Inspecteur Sergio Gentel geeft aan dat het niet waar is dat Walter Boutersen zich op het terrein bevond en met gierende banden is weggereden. Ik snap het helemaal niet, zegt Gentel. Overigens, die poort voorin is een kapotte poort. Je hebt zeker 6 mensen nodig om die poort open te duwen. Van waar zou Walter Boutersen komen? Deze poort, waar een aantal mensen stonden, politiemensen en recruten. Dus ik zit me af te vragen of heeft hij een auto die vliegt. Die kan vliegen op het terrein hier op NIS en een andere uitgang kan zoeken. Dus ik snap het niet. Is de brandweer ingeschakeld worden omdat er brand? Nou, de brandweer hebben we ingeschakeld als preventieve maatregel. Laat me dit ervan zeggen. We hebben op verschillende locaties hebben we mensen van de inlichtingendiensten. En er kwam wat informatie binnen. En die informatie wilden we. We wilden in elk geval geen risico nemen. Dat hier zaken zich zouden gaan voordoen die voor paniek zouden gaan zorgen. En we hebben toen zeg maar, preventieve maatregelen genomen. De brandweer gevraagd om extra inspectie uit te voeren. Dat heeft de brandweer gedaan. Ze hebben wat pointers gegeven. Die zaken hebben we meegenomen. En we hebben de zaken die dus brandgevaarlijk zouden kunnen zijn, hebben we terstond verwijderd. Politie-inspecteur Sergio Gentel. De officieren zijn boos op minister Getrouw dat hij hun collega Rivelino Eyck heeft opgedragen het NIS te verlaten. Ze stellen het geenszins op prijs dat de politie op die manier wordt behandeld.